Ik heb een boek uitgebracht in samenwerking met TechMag, Heavy Shit. En het gaat over taboes die we bespreekbaar willen maken. En het boek is geschreven door mezelf, maar ook door heel veel jongeren. Het gaat over relaties, over toekomst, over werk, over godsdienst. Maar vooral eigenlijk over de moeilijke dingen daarvan. Ik vond het heel belangrijk dat er verschillende soorten meningen in het boek zaten, want dat is ook gewoon het echte leven. De dingen waar ik vooral zelf mee worstelde, hadden bij mij denk ik meer te maken met geloof. Ik ben gelovig opgevoed, islamitisch. En als je dan in een klas terechtkomt waar de meeste jongeren zelfs nog niet naar de kerk gaan of niks weten over geloof, de meeste waren atheïst, dan is dat moeilijk om het over bepaalde onderwerpen te hebben, omdat je gewoon op voorhand al weet dat de meesten je niet gaan begrijpen. En dat was voor mij het moeilijkste. Ik denk dat het gewoon heel veel deugd doet voor jongeren om te merken dat er ook andere jongeren zijn die zich niet goed in hun vel voelen of die dat iets meemaken. Ik denk dat dat echt wel een geruststelling voor veel jongeren gaat zijn, of ik hoop het alleszins. Ik heb al heel veel positieve reacties en berichtjes gekregen van oh, kijk hoe dat ervan is gekomen en tof dat er iets echt is. En ik hou van het woord echt. Vanaf dat er het woord echt in mijn inbox zit, dan weet ik dat het goed zit.